Heb je hier het pekske al klaar hangen? Of heb je misschien wel meerdere pekskes om dit lange vastelavondseizoen door te komen? Ton ging op zoek naar de nieuwste trends op vastelavondsgebied. Ik stond inderdaad in het retailpark bij Timmermans. Ik ga eens kijken wat de nieuwe trends zijn in de vastelavond. Goeiedag dames, stel ik er heel even voor aan de kijkers van TV11. Hallo, ik ben Cindy Scheres. Ik ben Ria van Tinnen, hallo. We zijn op zoek naar de nieuwe trends in de vastelavond. Wat is eigenlijk nu? Nou ja, er is natuurlijk ontzettend veel nieuw. En net wie dit kostuum ook, Casa de Papel. We houden ook natuurlijk de trends op televisie in de gaten. Nieuwe serie op Netflix. En daar hebben we de pakken van. Als ik nu aan het vastelavond denk, wanneer ga ik eigenlijk mijn peksen kopen? Ja, we beginnen natuurlijk al in november. En de echte carnavalisten moet eigenlijk natuurlijk voor de 11e van de 11e kan al bij ons terecht. En dan, dan komen echt de vroege vogels. Maar in principe tot de laatste dag komen ze eigenlijk hun kostuum halen. En ze kopen meer dan één kostuum? De meeste wel. De meesten willen toch iedere dag wel een nieuwe look hebben. En de nieuwe looks, dat zijn toch wel erg mooie jassen en heel veel bont dit jaar. Dus er zijn heel veel nieuwe dingen. En de echte carnavalsvierders die willen er toch echt een beetje mee overgaan. Leuke broek erbij, leuke accessoires, daar komen ze altijd op terug. Kun je me gaan laten zien? Kun je de kijkers gaan laten zien daarover? Jazeker, loop maar even met. Wat zijn dit de nieuwe dingen dan? Ja, dit is eigenlijk een dame die wat zelf hoeden deed maken. Die werden bij ons in de winkel gepresenteerd. Dus dan kunnen ze eigenlijk ook een hoed laten maken. Speciaal passend bij die outfit in die eigen kleuren. Oh, dan kun je dus ook een hoed laten maken van TV11 voor mij. Ja, dat Geel-groen. Ja, kan. Wat je wilt. Kijk, daar kan je nog wel eens van op beginnen te denken. Hè? Zeker, maar ook voor degenen die keer knutselen. We hebben een enorme assortiment in bloemen, in leuke toeters en bellen voorop, hoeden voorop, jassen voor overal op. En zelf kan ze natuurlijk ook een hele leuke creatie maken. En wat dit jaar heel erg modern is, dat is een beetje een soort de tooien. Een soort indianentooi, maar dat maken ze dan voor op een hoed of voor op een broek. Ja, dus eigenlijk is het zo dat ik koop me een jas of ik koop me gaat en dan nodig ik er zelf nog het bij maken. Dat is meestal de bedoeling van de echte carnavalsvierders. Die willen het zo opgedost mogelijk maken. Ik zie heel veel muzikanten en zangers uit Limburg die allemaal een kostuum aan hebben. Ik zie niet een hele collectie, zeg. Ja, dat is waar. Dat is al een paar jaar een grote trend. Maar ieder jaar komen ze met hele mooie nieuwe prints. En dit jaar is unicum natuurlijk. Ook voor de kindjes hebben ze een pak. En Geer hebben de kindjes hetzelfde als papa aan. Dus dat is superleuk. De trend trekt zich toch wel wie door. De jeugd vindt het helemaal geweldig in een chic pak rond te lopen met de carnaval. Dus de kinderen, de dames en de heren, allemaal het klofje aan en je. Dus nu heb je me een outfit gekocht en schminken, is dat nog van deze tijd of maskers? Nee, schminken is toch nog echt wel van deze tijd. We hebben de lijn een beetje eenvoudiger gemaakt. Door middel van schablonen kan eigenlijk iedere onervaren schminker kan schminken. En ja, zoals je ziet, alle kleurtjes passend bij het outfit. Zo, tenslotte de laatste vraag. Heb je er ook het voor mij? Ja, natuurlijk hebben we ook het voor u. Zullen we eens gaan proberen? Ja, Geer. Hier kom je ook weer. Perfect.